Het ene La Plagne is het andere niet. Zo mocht een onfortuinlijke Limburgse buschauffeur ondervinden toen hij dit weekend met een groep skiers richting Frankrijk reed. Door een fout ingestelde GPS reed de buschauffeur niets vermoedend richting Spaanse Pyreneeën. Nabij Toulouse werd de vergissing vastgesteld en maakte de bus van Heidebloem rechtsomkeer, na een omweg van bijna 1200 kilometer. Het is de populaire jongerenradiozender Studio Brussel die de skireis organiseerde. Busmaatschappij Heidebloem uit Lanaken wilde zelf niet reageren. Studio Brussel had een interview met de chauffeur bij aankomst. Wat is er precies gebeurd? Wat is er niet gebeurd? We hebben 3 eigenlijk La Plagna's hier in Frankrijk. En we hebben de verkeerde gegeven. Dus we hadden de stadsnummer niet. Als we het stadsnummer hebben, dan zijn we exact hier. Ja. Dus we hadden alleen maar... En hier in de bus, van de leiding, die hadden ook geen adres. Dus dat hebben we maar gepakt. Dus en we zaten fout. Het nieuws staat intussen op heel wat internationale websites uit Australië, Canada, Frankrijk en Groot-Brittannië. Studio Brussel zelf probeerde toch de humor ervan in te zien en trakteerde de laatkomers op Spaanse jamón. Was het voor jou? Ja, vermoeiend. Ja. Barcelona gezien? Ja, van ver toch? Ja. Sagrada Familie hebben gezien. Ja, oké. Blijft toch vreemd dat niemand van de inzittenden van de bus opmerkte dat de chauffeur de foute route volgde. Maar het zal Heidebloem wellicht niet meer overkomen.